dan meer te vielen. Kom maar hier! Leef vastenavond nu. Het is weer zoiets. De ergste 3 dagen van het ganse jaar. Het hele college heeft het niet meer. Dat gevoel trok er weer net perfect uit. Jos, je weet wel, de schoonvader van de prins, zag tegen Ilja, toen ze Rick Toes kwam voorstellen: hou tegen een korte bier kunnen zoeken. Dat dag ook president Joep, wie Birgit met Rick kwam aanzetten. Maar toen hij hoort dat hij van Shin geboren wordt, dacht hij dat Rick in Shin geboren wordt. Nee dus, nog 3 keer te zijn afgezegd kwam hij nog tekort. Met Rick had Joep zich wel het beerd van Troje binnengehaald. Hij sting nog niet op de planken, of hij toverde zijn dochter Eva als nieuwe prinses uit de moe. Als dat maar goed gaat, Joep. Eva staat voor vrouw en Evie zelfs voor meer vrouwen tegelijk. En die 2, die wingen er geen deukjes in. Die zijn recht voor een raap. Ze verordoneren onder punt 6 van de proclamatie, je weet nog, dat het kasteel in ere wordt hersteld als werkgelegenheidsproject voor alle jongmannen die de droom om ooit prins te mogen weren voor God op hun boek kunnen schrijven. Het kent geen toeval zijn dat de butlers nog zo'n mannenbolwerk per direct Valkenberg terug hebben toegekeerd. Toegegeven Rick, voor dich is prins weren hier in Valkenberg de ultieme druim en de ultiem inburgeringstraject. Dat gunnen voor dich van harte. Maar zo'n prins gunnen Febus ook zelf. Ik zag mijn man van 94 in het AZM opbloeien. We stiegen vol ornaat op bezoek kwam. En een lach van oor tot oor op haar gezicht verscheen. Chic is dat. Dat is vastenavond. Leef vastenavond, vriend. Wist Geer dat de middelen te vielen, maar 1 keer per jaar een schoon poetsen. Door ze langs hun broekspiep zuiver te vegen. Dat gebeurt als ze bij het voren van de bok door al die hondskeutelen getrampeld hebben. Wij scheren dat de Chinse oud-prinsen een gans oer de buun bezat koesten houden bij ons prinsenzetting. Die van ons waren altijd niet van het buffet weg te brengen. Wij scheren dat de kapitein van de Blauw Schuut afgelopen donderdag ons oud-prinsen geloosterd goed ervan beschuldigde dat ze bij de Brans Beerbrouwerie hun scheepsbel geklauwd zouden hebben. Die van ons zijn nog des duivels. Veel door Noordschat riepen ze in koor. En we rempel, wie ze het zachtste stoken ze voor het eerste jaar hun hang uit de tas, zeggen ze. Moeten die andere bel voor zo? Wist je dat prins Rick en minister Gaston bij een aantreden, bij het zingen van de ode aan Valkenberg,
met de mond vol tankstingen. En Eva en Evi daarbij de sterren van de hemel zongen. Zoals de jongen zongen, kennen de oude het leren. Wist Geer dat ze alle vier hockeyen. En Geerde van Druin een oorts prins hiet te weren. Dat weet Geer wat je moet zijn. Geer kind van oes wethouders denken wat je wilt. Die hebben door een naasvuur. Zo heb Geer ze nog nooit gezien. Ik ook niet. Ze hebben niet alleen maar horen op de tank zitten. En kijk, die twee stoeipoesjes daarneven als hun mascottes. Geweldig. Die paasheisjes zijn er als de kippen bij om hun mannen naar voren te roepen. Wist je overigens dat er een fusie in de maak is? Een fusie. Tussen de Milotafile en Shinborn. Nee. Dat het feit dat Rick en Gaston en thans Marietje Kelly uit Broken komen, eigenlijk alleen maar camouflage is. Shinborn is al geïnfiltreerd in het bestuur. Ik wil niet zeggen dat het al het bestuur is. De Raad van 11. En nu hebben ze met prins en ministers ook al de macht gegrepen met de 3 doldag. De kantine van Shinborn is uitgeroepen tot Prinsentempel. Leven Joep. Ik geef dich de raad om eier voor hun geld te kiezen. En snel lid te worden van Shinborn. Joep, leer dich een stuk van ons wethouders. Dan kunt ze alvast beginnen te oefenen een bal vast te weren. Dat is nog best gaat te verbeteren. En van Kelly kunt te leren wie ze nou een piepen kunt dansen. Leef vastenavond, vriend. Weet je eigenlijk wel waarom Joep geen voorstander is van een carnavalsprinses? Nee, je zit er gans never. Niet omdat hij dan bang is dat Birgit dat wordt. Maar wel omdat Birgit toch al de tuikens in hang heeft. Wist je dat bij de Milotafile een ophokplicht geldt voor de volle 3 dagen? Wist je dat de Milotafile niks meer op hebben met de Valkenbergse cafés? Niks meer. Het kan toch geen toeval zijn dat de nu prins wordt uitgeroepen vlak voor de oude kerk van meneer Pastoor. Wist je dat het ook geen toeval kan zijn dat Rick meteen heeft verordeneerd dat niemand meer in de optocht zich aan het bierfles nog mag vasthouden. En ook dat de wagens geen geluid meer mogen maken. De optocht moet in zijn voorstellingen een stille omgang weren op weg naar het Eschkuske. Wist je overigens dat die twee al voor hun aantreden weer kwijt worden? Ze kwamen als ridder verkleed, die zijn nog komen, je wordt erbij, kwamen ze door de grote straat. Ze wurmden zich door die toeschouwers heen, die wisten niet wat er overkwam. Om zich daarna, ze dachten stiekem, in de poort te verstoppen. En daar gans verrast op te kijken. Wie een pasgeboren kinger, dat hun verschijning in de toren voor niemand meer verrassing was. Ja, wist je, en dat is een beetje roddelen, dat de spoednikkers van Berg zijn gefuseerd met de Loesek van Brokum. Onder het motto, 2 keer niks is gar niks. Ja, zeggen ze daar, uit verlegenheid. Ze zijn niet opgeheven, zeggen ze. Ze slopen. Zet dat maar eens in de hoze die nog niet uitgeslopen is. Wist je dat onze president Joep zich de Grendelpoort wil toe-eigenen als Schelmentoren? Ben benieuwd wanneer hij een eigen blauw schuut op het verlangliesje heeft. Joep, als ze de Jan Canarie liek, kent ze dan nog fluiten. Jan!
Kom op! En geef hem een daverend applaus. Onze vriend Jan Kanari. Ja, ja. 1, 2, test. Ik wil even iets zeggen, Dennis. Ik heb vroeger met Joep samengewerkt. Ik heb gehoord dat we de poort gaan beginnen. Joep, kunt ze nog altijd bellen, hè. Daar ben ik de manager van die. Je kunt zo doen laten wat ze wilt. Je kunt zo Valkenburg gaan met de carnavalsvereniging gaan. Ik regel ik dat tiental wel. En dan komt dat wel goed. Dus, maar in ieder geval, ik ben me wel lief dat ik een telefoontje gekregen heb van meneer Eurlings. Gistermiddag het wel laat. Gelukkig dat ik vrij ben. Want ik zie er vanavond geloof ik nog ergens in Valkenburg. En deze gewoon nog een keer. En ik heb nog, dit is nog 5 maal, dus ik begin in ieder geval met mijn nummer. Maar ik zie dat die alles zo stief staat in plank, zit er allemaal mee. Zou we eens losmaken met een lekkere chocolade, daar hun ver. Los, heb nu het glas. En aan de zeuring, denken we morgen pas. Schiet nu maar aan, wie de plank op een tafel. Blaadje op. Hoofdzakje zit wie met een mop en we eten het drankje. Het heeft ze zo erg het vergieten wie. In het land moest daar gesproken. Geen uur, nee toch maar normaal. Jan Kanari, daar brengt de stemming. Zing maar met kapitein allemaal met Jan Kanari. Zing je weer even aan de bel. En voor de ganse tijd wordt meer besteld. Nu komt de remmen los en nu het glas. En aan de zee dingen weer morgen pas. Met Jan Kanari, ik heb weer even aan de bel. En voor de ganse tijd wordt weer besteld. Nu komt de remmen los en nu het glas. En aan de zeuring, dingen we morgen pas. Want Jan Kanari brengt plezier en spaas. Ik weet dat zo niet aan want eigenlijk het wil niks die op vliegen te hebben wil. Dat is zingen ze even de medley op. Kom op bij jou, maar joh. Even rustig blijven. Het leven is schoon in ons Limburgse land. We hebben de schoonste van het ganse land. De Limburgse meisjes, die zijn toch zo schoon, zo schoon. De Limburgse meisjes, die zijn toch zo schoon. We hebben die spaas en we maken plezier. Nu snap ik een beetje en drink ik dat weer. De Limburgse meisjes, die zijn toch zo schoon, zo schoon. De Limburgse meisjes, die zijn toch zo schoon. Links, rechts, nog weer en terug,
dat maakt Spaß, dat brengt geluk. Links, rechts, naar voor en terug, dat is de ganze truc. Links, rechts, naar voor en terug, dat maakt Spaß, dat brengt geluk. Links, rechts, naar voor en terug, dat is de ganze truc. Op Heima, op Heima, op Heima, kunt we niet. Tot aan het morgenlicht, op Heima, kunt we niet. Op Heima, op Heima, op Heima, kunt we niet. Tot aan het morgenlicht, ja, op Heima, kunt we niet. Rosamunde, schenkt dich die Handherzig Jahr. Rosamunde, frag doch nicht jetzt die Mama. Rosamunde, glaub ich nicht von Frau. Warum ist diese Rosamunde, du bist der Frau, nicht von Frau. Is geen weer op Hawaii, is geen weer. Dus gewoon weer niet naar Hawaii en liever weer niet. Het is de heen op Hawaii, geen enkele plek. En alleen van hula hula gaat het ons niet weg. Zicke, zacke, hoi, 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 die heeft ons leven durchs land. Zicke, zacke, hoi, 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 met die geest in de hand. Zicke, zacke, hoi, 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 veel zijn geniaal. Zicke, zacke, hoi, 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 maar ook internationaal. De zon die schiet dagen naar. Viva España, de hergos winkels in het land. Viva España, de grijsjes zijn van convertie. Viva España, en het ze dat in ongezien, willst du noch immer heen. So ein Tag, so wunderschön wie heute, so ein Tag, der dürfte nie vergehen. So ein Tag, auf den ich mich so freute. Und wer weiß, wann wir uns wiedersehen. Ach, wie bald vergehen die schöne Stunde, die wie Wolken vorüberziehen. So ein Tag, so wunderschön wie heute, so ein Tag, der dürfte nie vergehen. Dankjewel allemaal een prettige carnaval en we komen er nog wat tegen. Ja, het mag wel gezag weer. Als hij de berg niet weer afgekomen, dan wordt je weer inblozen blijven steken. Leef vast en avondsvrucht. En is tijd om eens uit het buikje te klappen. We gaan nu eens echt een buikje opdoen. In deze tijd bleef niks geheim. Al biedt de middelen te veel geld, alles wat leeft, dat lek. Daarom wil ik vandaag een buikje opdoen wie de benoeming van de nieuwe prins en minister in zijn werk gaat. Dat heb je nog nooit van gehoord. Ofwel het voorstellen van prins en minister aan de opperbok. Dat gebeurt bij die toes in het grootste geheim. Gordijnen toe, leeg je dan, keert ze aan.
Eén voor één komen ze omzichtig binnenvallen. Allemaal van een andere kant. Maar doos hebben ze allemaal. Toegegeven, het is een ritueel dat eigenlijk kop naar staart gaat. Allemaal voor de bühne. Want voordat ik eens opperbok ja of nee kon zeggen, orakel Birgit al dat ze de nu medailles al lang besteld hadden. Dus, niet gisteren, maar zo te zien, alle gans jaar terug. Is het niet opgevallen? Die medailles met de 3 beertjes erop. Nota bene de slager van het vorig jaar. Tjoek tjoek. Joep moest even slikken. Hij hou het even meneer. Hij zat zich schrap en zag. Rick, ik weet hoe jij je als Drent voelt. Want ik ben het plat ook nog niet zo meester. Maar we kunnen je wel gebruiken. Een Drent als krent in de pap. Als je maar niet te krenterig bent, want dat kind oeze rot van 11 en zeker de oud-prinsen niet trekken. Dan kun je beter thuis op je krent blijven zitten. Rick was duidelijk aangeslagen. Joep schraapte zijn keel en zag. Rick, ik geef je een eerlijke kans. Ik heb voor het eerst goed nagedacht. En 3 vragen opgeschreven. Voordat Joep die uit zijn box de vuurschien gefrommeld hou, waren weer alweer een half uur weer. Ja, die trekken en Joep, dat zijn 2 heng op 1 boek. Ik heb 3 strikvragen voor de prevelde Joep. Vraag 1. Waarom steken de militafielen elkaar geen ver in de kont? Rick gevat. Anders kunnen ze geen gaas meer geven. Joep knikt en denkt, dat is een schlauwe fuchs. Vraag 2. Wat, een beetje cryptisch, wat vult een oeze optocht? Rick moest diep nadenken en zag, grote loker Joep. Verdomme, denkt Joep, dat gaat niet goed. Tot slot vraag 3 de hamvraag. Rick, heb je dich al eens verkleed? Jazeker, zag Rick met pretuisjes in een badkuip. Joep verbaasd. Wat zegt hij in een badkuip? Wordt dat niet lastig? Ben je gek, zag Rick. Ik liet me gewoon vollopen. Joep was helemaal Doe best een richtige. Die gisteren van het eerste tot het laatste uur. Zeg nu zelf, leeflu. Half bezopen. Dat is pas een gebrek aan doorzettingsvermogen. Mijn leefvriend verwaarde nog niet. Birgit houdt nog haar twijfels. Ze deed net alsof ze van de prins geen kwaad wist. Ze vroeg, Rick, wie is bij Dichtoes de baas? Rick keek om zich heen en met een rode kop fluisterde hij, ik doe het met Loesma, mijn vrouw Ilja natuurlijk. En wie is dat bij de militafielen? Die mag 3 keer rooien. Daar heb ik geen 3 keer voor nodig, Birgit. Jij hebt me toch gevraagd om prins te worden? Dat klopt, zag Birgit met een rode bulles. Maar goed oog. Jij zou toch ook niet bij een van die manslui van de militafielen in de auto stappen? Dat ben ik gans met dich eens, knikte Rick. Ik sprak laatst nog in agent. Er wordt achter een van de militafielen aangereden. Die slingerend over de weg naar huis reed. Hij hield hem aan en zag tegen hem met alle egaars lustigheid. Heb je niet gemerkt dat op het kruispunt een vrouw uit de auto gevallen is? Oh God, zegt hij. Ik vond me dat binnen al zo stil. Maar één geluk, ik dacht al dat ik doof geworden word. Birgit glimlachte en met een knipoog. Rick, de mag snoe de kurken laten knallen. De is in alle opzichten mine prins.
vind ik met alle alleen maar Nordens. Ønsker hans nåder hvile seg på min gladste venn. Ik lever snu opp, ik lever snu av, og opp for meg ned. Og vingde er noen snomme, met jo grenseløs en vel. Mine bøs, mine bøs, mine bøs, en grenseløs en brens. As mine lister, en selvmordens år, wat zou ik dan gelukkig zijn? Ja, zo gaat dat. Uiteindelijk bepalen de lui toch wat de uitkomst, of de vrouwen toch wat de uitkomst is. Leef vast eraf als lui, voor zijn gekomen à le moment suprême, de sleuteloverdrag. Kijk eens Jan, het is nog een treur, alsof we de kans op de golden goal net gemist hebben. Eva en Evie, voor beginnen bij u. Want van u hebben we het langste spas. Gij zijt de vuurlopers van de eerste prinses bij de Mirletofiel. Weet je dat wel? Dat is ongelooflijk, maar het is waar. En dat maakt we met z'n allen vandaag met. Want op 15 februari 2041 wordt Valkenberg voor het eerst in de geschiedenis genoemd. En wel op het schenkingsakte van de Duitse koning Hendrik III, de latere keizer, juist wie Henk bij de Schutterie, aan zijn dicht Irmgard Valkenberg cadeau gaf. Dus met andere woorden, we zijn allemaal de eerste prinses, maar eigenlijk al Irmgard. Maar toen was nog niet, waar je nog niet toch. Maar Valkenberg het vandaag dus verjaardag gebeurde op de kop af 974 jaar. En het zou seren als richtige buk die weten de geschiedenis op haar krachten waarderen, om nu al te proclameren dat over 26 jaar, als Valkenberg 1000 jaar jong wordt, weer een Irma de scepter te laten zwijgen over het Bokkenrijk. Dan kunnen de papa's en mama's er nu al rekening met houden als hun dochter een naam geven. En dan hebben ze de keus tussen Irmengard en Irmgard. Leef vast een avondsvring. Om daarop vooruit te lopen, zo is ons college, verdenken altijd vooruit en verhandelen achteruit. Hebben we alvast het nieuwe, maar wel het scheve struitje in het winkelcentrum van Hurks naar de eerste vrouwelijke prins genoemd. Ja, dat is pas regeren met een vooruitziende blik. Gaat anders Joep als dat krampachtig vasthouden aan het verleden. Om dit voornemen te bekrachtigen zal om 12 uur genau uw schutterie 15 saluutschoten afvuren. En als het er 15 zijn, dan is besloten. Dan kun je op de kop gaan staan, dan kun je denken wat je wil, maar dan gaat het gebeuren. En ik nodig je nu al uit om 2041 heel present te zijn als het gaat gebeuren. Ja Joep, ik zin te gaan denken. Dan wordt 2041 een rampjaar. Want in Ohe en Laak, weet je dat? Ohe en Laak, houden ze het vorig jaar voor het eerst een prinses. En dit jaar moesten ze gaarnemers bevingen. Toegegeven, met vrouwlu loopt er altijd een risico. Maar missen kent ze niet. Tilden zegeningen Joep. Voor hebben de prinses in ieder geval op de langbaan geschoven. Mag ik u de sleutel overhandigen, prins Rick, minister, of prinses Eva en minister Evie, als jeugdprins en minister van de Stad en Vrijheid Valkenburg, die naar de toekomst toe geschiedenis zullen schrijven.
en die Valkenberg zullen verlossen van het juk van de mannen dat middel te veel heeft. Mooi van harte. Ja, en dan natuurlijk, dat is Beppie, als hommage. Ik word een prinses. Verder van Rick en Gaston overgaan, kennen we niet ons alweer hier. Ons Els is dit jaar tot volle verrassing op ons opgestapt. Ik zou zeggen, afgestapt. Na jarenlang het gezicht en het boekbeeld te zijn geweest van ons alweer. En ik weet dat ik namens iedereen hier spreek in deze zaal, dat ze dat op een geweldig innummende en uiterst charmante manier hebben gedaan. En we hebben daar met z'n allen, met volle teugen, vanmorgen geneten. De hebben gans Limburg ook via TV Limburg laten geneten van alwiever en ons alwieverbal. Doe verstest de kunst. En dat is in de politiek niet altijd zo, moet ik zeggen, om op een hoogtepunt afscheid te nemen. En niet af te wachten dat die houdbaarheidsdatum voorbij wordt. Met het risico dat ze dan als berpje was opgehangen voor de Prinsentempel. Nee, dat was die nog nooit besteed geweest. Els, met een knipoog en een knuffel. Dank aan ons college wil dat tot uitdrukking brengen. Met een richtige fles Els, dat ze nog heel gek jarenlang het berberke van bovenaf kunt inwieën. Geef Els een daverend applaus. Leefvreugd is ik dit jaar niks opgevallen. Traditiegetrouw hing het berpje op in de grote straat. Maar voor het eerst is er onder leiding van Marie Dekkers verhuisd naar Theodor Dorpplein. Och, ik zei ze, maak dat nu doet, jawel, dat is geschiedschrijven. We hebben het nu niet alleen meer over de jonkheid buiten de poort, maar we hebben ook de alwiever buiten de poort gezet. Rick en Gaston. Ja, ik vind het eigenlijk dat het me altijd pijn. Maar het komt helemaal op de grond van mijn hart. Het schoonste wat je in het leven kunt overkomen is een prins en minister te mogen zijn van dit bokkenrijk. En sommigen hebben dat hier ervaren en anderen die druimen van niks anders. Vastenavond zit in ons bloot, het is het feest der feesten. En als dat feest niet bestaat, moet we het onmiddellijk weer uitvingen. 3 dagen lol, spas en plezier. Maar vooral het gevoel van samen. Het gaat met elkaar hebben. Oud en jong, krank en gezond, alles dit met het feest van verbongenheid. Het Valkenberg-gevoel. Wie anders in de wereld om ons heen. Waar lu weer onthoofd, kingen verkracht en piloten levend verbrand. Ik ben ervan overtuigd, leeflu, dat we dat niet meer geheim moeten houden. Dat het tijd wordt dat ons vastenavondsgevoel de ganse wereld gaat veroveren. Daarom nodig ik u uit, Rick en Gaston,
om deze regenblauwe vlag, deze veelkleurige vlag, dadelijk in de mast te laten wapperen. Als aansporing voor iedereen op deze wereld om samen te kunnen genieten van het grootste geschenk dat we met z'n allen ooit ontvangen hebben. Het samen kunnen genieten van het leven. En Rick en Gaston, aan u de eer om hier in voorop te gaan onder het motto vastenavond, een gevoel en een uitdaging. En je ziet dus dat de kleuren rood, geel en groen een kleine uitbreiding hebben gehad. En dat gaan ze dadelijk. Als ze de bok gaan voeren. Waarbij de oud-prinsen niet nerveus voor te weer, want ze hoeven niet meer een vuur langs de broekspier met schoon te vegen. Want we hebben voor net een beetje gezorgd. Maar dat wordt eigenlijk niet weer, maar dat wordt straks goed. Dus dat hangt er dadelijk op. Maar je merkt, ik ben een beetje nerveus. Want de schutterie zit daar te wachten. Om in vervulling te gaan, wat ik straks gezegd heb. Eva en Evie schreef een story. Het zijn eigenlijk de profeten van de koningin die straks gaat komen. Prins Ermengarde in 2041. Tel met, bij de 15e shirt is het feit. De vorige keer short is alleen maar nog dat ik betaald had. De eerste. 3 keer gewoon nog mettellen. 4, 5, 6. Ja, binnen middel te veel. Ik heb ook niet altijd alles op komt. Dus, ja. En nu leeft nu is het tijd dat ver uitscheiden en dat voor de daadbied woord vugen aan prins Rick en minister Gaston. En het is ook chic als Ilja en de andere dochter en de papa en de mam van Rick hier bij elkaar komen. Want vastenavond, dat is één grote familie. Wat ze boven de grote riolen nooit zullen snappen. Aan u de sleutel naar de toekomst van deze wereld. Burgemeester, even geven bij me staan. Want we gaan die gaan tronen. Wat bij me staan? Nee, dat vind ik ook. Want het gaat er wel over dat België toes de baas is, maar weer bij u eigenlijk de baas toes. Mevrouw Eurlings, vertel eens. Dat zijn collega's, Birgit en In. Allebei managers. De een binnen meer aan de file en de andere op broek op nummer 6. Maar we gaan even de burgemeester ontdoen van zijn waardigheden. Want de burgemeester is natuurlijk nu geen burgemeester meer, maar dat is opperbok. Burgemeester, wilt je de ketting alsjeblieft afdoen? Zo gaat het ook bij de proclamaties. En we wachten even, oh, die zijn er al. Astrid heeft het geregeld, broers. Inleveren. Opperbok, zet de steek op. Meer de file, salut. Zo, we hebben 3 dagen vakantie en woensdag zien we ons wel weer.
En uiteraard, en dat geldt niet alleen voor de burgemeester, maar dat geldt ook voor de wethouders. Je mag 3 dagen toesbeleven, feest vieren, vastelavond vieren, om dat gevoel te krijgen wat de burger net gezegd heeft tegen ons. Samen vastelavond vieren. Uiteraard, de baas van de komende 3 dagen is onze stadprins, Rick de Eerste. En uiteraard zal zijn onderdanen gaan toespreken. Rick, aan dichtste microfoon. Met natuurlijk zijn minister Gaston. Leeflu van Valkenberg, op het bok en zijn vrouw en het gevolg van het ganse gemeentehuis. Ik wil u bedanken dat we hier mogen zijn. Deze speciaal dag, deze zonnige dag. Het is toch geweldig, hè? Dat is toch een voorteken, of niet? De chutterie bedankt voor het eerbetoon. Ik vond het indrukwekkend, dank u daarvoor. Maar nu gaan we beginnen dus aan ons 3 dagen. We zijn alle twee afgedaald van een andere gemeente. Ik het weer als Gaston. Ik kom 300 kilometer hier vandaan, uit het plaatsje Koevoorden. Ik weet niet of je het kent zien, maar het is een heel zwaar kasteel. En het is natuurlijk met veel egaar en tamtam, mede dankzij de minipap, ontvangen in Koevoorden dat ik de stadsprins zal worden in Koevoorden. Dat ik in Valkenberg ben, sorry, in Valkenberg. Je zit allemaal nog bij, ja, oké. Het was zelfs zo hoog opgevuurd dat het gemeentebestuur, burgemeester en wethouder hebben gezegd dat ze een officieel verbintenis met Valkenberg willen aangaan. Dus bij deze aan heer Jan Vermeer waarschijnlijk, hè? Ja. De taak om in contact te treden dus met de wethouder van Koevoorden om als zinde van toeristenstad in Drenthe en toeristenstadje in Valkenberg, Limburg. Het is een officieel geschenk van de gemeente Koevoorden aan u allemaal, aan het college. En de afspraak is bij deze gemaakt. Oké. Ja, de meneer hier rechts van mij, die komt met een ander loop, zullen we zeggen, met carnavalstermen te spreken. Sorry, Ger. Sorry. En ik heb door het woord. Eigenlijk heeft Valkenberg toch een groot probleem. De laatste 3 jaar. 2 jongens van Subti die het voor het zeggen hebben. En een jong van Koevoorden. Hoe ga je dit naartoe? De oud-burgemeester wil net zeggen dat we een probleem. Ja, bent die voor volgend jaar alleen? 4 waar? Weet je dat maar zo? Nee. En een andere nemen we nog van Sub. Hij is waarschijnlijk al weg. Is er wel weer gevlogen, want hij nog 4 optredens nog dit van vanmorgen. Dan moet ik de burgemeester, dan moet ik de opperbok in deze geval, moet ik toch even ergens op wijzen. De eerste van... Oh, daar is het. Dat komt er nu je prins. 2016. Ja, mensen dat. Ze hebben in Valkenberg een probleem, ze zoeken de luiprinsen nemen de gemeente. In de stad, maar vingen ze niet meer. De laatste jaren, jong van Sub, prins, minister en jong van Koevoorden, prins. Dus Jan, dit is 1 plus 1. Is 11, dus...
burgemeester Oppenbok, ik moet even gaan zeggen. Je houdt het over de eerste vermelding van Valkenberg in 1041. Ik wil niet veel zeggen, maar Koevoorde is 1036. Het zijn 5 jaar meer ervaring. Maar dat wil ik u graag dadelijk allemaal deze komende 3 dagen metgeven. Misschien is dat we u nog zoiets krijgen dat we hier ook in de ganzenmarkt kunnen introduceren. Ja, hebben we shirt. De oud-burgemeester heeft gezorgd dat voor allerlei nieuwe poorten oude kromme nu hebben opgebouwd. Maar hij heeft ook een bouwbegeleider. Maar de bouwbegeleider, dat is een vervente twitteraar. Veel vragen ons eigenlijk af. Wie kan de gemeente dat nu controleren? Alleen maar op Twitter. Hebben ze wel Jos Bauer. Maar dus alle vorderingen van hem, van de ganse gemeente, dus alleen maar op Twitter. Is misschien een nieuwe werken. Ja. Maar er is heel veel geboet in Valkenberg van Mergen. Ik zal me niet vragen hoe dat gevangen is. En dat komt natuurlijk van een berg af. En ergens in mei komt ook het van een berg af. De Red Bull zeepkistenrace. We hebben vrijdagmorgen gehoord tot de Rood ook gaat meedoen. Inclusief de burger en aangezien die toch een paar maanden nu in sporttenue staan, kunnen ze misschien alles oefenen. Zitten ze met ik veren op de grond. Schoon voor de pleitjes. Meneer Vermeer, dat is de grond niet. Juist wie in de politiek snappen ze dat ook niet. Burgemeester, oud-burgemeester. Ja, nu ga je dat ook oefenen, hè. Als ik zeg naar rechts. Let op, hè. Als ik zeg naar rechts, ga je naar rechts. Naar links, naar links. En even remmen, ga je naar achter. We beginnen naar links. Rechts. Achter. Rechts. Lord maar. Ja, laat maar eens gewoon. Links naar rechts. Van voor naar achter. Van links naar rechts. Van voor naar achter. Je zit nu binnen door de finish. Wat de poedelprijs. Zo dat kan ook niet voor. Ik hoop alleen dat je niet eindigt samen met de gallen in de grindbak, zo wie de pap van Max Verstappen wat erboven steekt. Daar heeft zijn duimpje omhoog en dan wil ik u het zeggen. Klein duimpje woonde aan de rand van een groot bos. Het was niet groot, het bos. Maar Klein Duimpje was ook niet groot. Het was een klein manneke. Het was een reusachtig klein manneke. Hij was niet groter dan zijn eigen doel. Hij had toevallig wel een behoorlijk grote doel. Op een zekere dag op weg naar zijn lieve grootmoeder door het grote bos. Om neer te verdwalen zag stiefmoeder had hem het Afrikanenzaad metgegeven. En Afrikanenzaad is in deze geval niet racistisch bedoeld. Met Afrikanenzaad bedoel ik kleine zwarte korreltjes, waarvan die kleine gekleurde bloempjes moet komen. Hij strooide zaad om straks weer zijn weg terug te kunnen vingen. Hij liep naar grootmoeder en grootmoeder woonde bij een kasteel. Klein Duimpje liep en liep maar, tot bij een grote kale vlakte. Hoe midden in de vlakte een beurtje sting en het zag, er was eens een kasteel. Bij het huisje aangekomen van oma, Klein Duimpje hield van oma, zag er enthousiast. Hoi oma, en hij groet het oude wijf. Hij had een fikse snottenbel aan zijn naast hangen. Hij had geen zakdoek bij zich, dus hij dacht, nou ja, dan maar oma een knuffel geven. Hij hield immers veel van oma. Oma, blijf dich maar lekker liggen, dan maak ik je een lekkere kop koffie voor je. Ik wil niet racistisch zijn, Klein Duimpje, zei oma, maar ik heb hem het liefste zwart.
Oma, wat heb je grote oren? Oma, wat heb je een grote mond? Oma, wat heb je een dikke reet? Ja, klein duimpje, shut nu de koffie maar eens in. Een klokslag 5 voor 11, geen klein duimpje meer, weg. Wilst u de volgende keer de klok eens naar kijken? Zei oma, jazeker. Er zat een groot hartje in het kleine duimpje. Zult ze voorzichtig zijn onderweg, zei oma. Je stiefmoeder maakt zich toch al grote zorg. En vorige keer houdt ze die zuster biedig. En daar is door de grote boze wolf in 2 stukken gebeten. Maar ja, klein duimpje, zei grappig. Ze wordt toch altijd al een half zusje. Vrolijk namen ze afscheid van elkaar. Doorwandelend. Hoe is nou al het Afrikanenzaad gebleven? Niet één zaadje kon ze vingen. Hij zag door de Afrikanen het bos niet meer. Ook dat is niet racistisch bedoeld. Klein duimpje liep maar en liep maar. Verdwaald op een gegeven moment. En iedereen begon opeens Frans tegen hem te kallen. Dat was een leuk. En hij had geen verstand van Frans. Het enige Frans wat hij kon kallen was du pain, du vin en du boussin. Zodat hij van jekere kruidenier naar de andere werd geschikt. Petit Poussin liep door een vreemde. Hij moest zich uit te vissen wie het toe kon komen. Plotseling werd het donker. Hij hoorde een klaterend applausje. Dat kon er al niet toespringen. Klein duimpje werd bang. Vreselijk bang. En het was vreselijk te huilen. En op dat moment waren de kinderen stil. Maar ik had een probleem, want klein duimpje was aan het huilen. We hebben net gezien, de gemeenteraad heeft geprobeerd te oefenen, maar eigenlijk, ja, met Verstappen, dat is het wie AB met de burgemeester in een kist. Ligt ook weer maar in de grindbak. Ja, voor de volgende. De oude gemeenteraad die heeft besloten. Maar ja, het zal wel weer in 1 april grap zijn. Het centrum op Sloot zal wel weer niet lukken met die planningen bij de gemeentes allemaal. Op 1 april. Dan hebben we nog gehad. We hebben op een moment verhouden de oudste burgemeester van het land. Ja, die liet alles metgroeien, eigenlijk met zijn eigen leeftijd. Vroeger hij ze de scala, wie hij jong wordt. Zie je hem staan daar? Joep, zeg een zoek die veren. En verrij je nog meer? Ik dacht dat dat Joep was. Ja, verder. Ja, ik dacht dat dat Joep was. Maar weer de setterij. Er woont nog in Van Valkenberg, de Roger Hune. Dat weten we nog eens. Het volgende ding wat verrijden, waar ook wie mag een jong wordt. Het paviljoen staat er ook weer vuur aan. Ja, wij zijn niet voor niet. Dan gooi je nou een tijd aan Martin. Als je nog meer klasgenoten, pap van mij zijn er ook staan hoor. Ja. Dan hebben we het grote loop Diepengaarde. We zijn erg benieuwd of daar nog gaat gebeuren. Ik heb gehoord dat het van een 40-tal woningen terug gaat naar een 20-tal. Maar misschien met uw familieleden, wat misschien nog hier willen wonen, kunt je er ook een leuk park van maken. Het zorgstelsel in Valkenberg neemt andere vormen aan. De discotheken verdwijnen, de uitgaansgelegenheden worden teruggedraaid op het leeftijdsniveau, zeg maar. De vergrijzing komt ook in Valkenberg. Wellness, Domein de Kouwberg, zijn voorbeelden van wat is de wachttijd. Zo ook de ouderenwinkel van Jo Noordam, Oud-Prins. We hebben al een goed idee als de Red Bull zeepkist er eens gedaan is, dan houden we het van Rolling Downhill with Rolators of Rotating with the Stars. Misschien zoals die scherm hier daarvan kan zweren.
Ik zie in ieder geval, de burger vindt het een goed idee. Dus sta je door met de duim omhoog. Dit is echt het voor. I love hamburgers. Wat het oud bestuur allemaal op doelde. Ik hou van de burgers. Burgerinitiatief. Maar het zelf doen, oh maar. Het eerste burgerinitiatief. Kijk, gewoon een bushalte bouwen. Handhaving, heb nog nooit gezien in die laatste weken. Nog geen bon gekregen, ouwe zo. Met onze eigen manager van de moeilijk woord. Hol de zomer op, stijgt ook erop, wanneer voor weer opgehaald. Eigen buschauffeur. Ook burgerinitiatief. Dan krijgen we het volgende. Dit willen we echt gewoon veranderen. Meer groen wordt overal geroepen. En wat deed het oude bestuur? Die sleet alle henneptenten. Dit mes gaat aan meerdere kanten sneeuw. Als we niet meer goed sleet, die tenten goed sleten. Dus dat is het eerste wat we gaan veranderen. Per direct. Dus jongens, als je nog het te telen hebt, de komende 3 dagen. We zullen nu genoeg ganz veel oplossingen aandragen. Vooral wethouders opletten. Voor als je hier weer als ooit de baas werd. Ooit de baas. Onderhoud van groen op de sportvelden. Wallen met 2 voetbalvelden. Zit er eind vol met hennep? Kind Shinboren tenminste nog een hukje boeren voor het materiaal op te bergen. Door even, tafelvoetbal. Martin, zit best gewoon goed alle. Kost niks, geen onderhoud. Dan nog een, de Polvermolen. Schone zaal, hangen al veel lampen. Was alleen nog maar het grond erin te rennen en planten te zetten. Ook rendabel. Ja, helemaal gezegd. Alles opgelost ineens. Ook er nog gedurven onder de streep. En zo'n je deze gewoon locatie? Ligt kort hierbij. En ik zou zeggen, een leuke locatie voor het volgende carnaval misschien te organiseren. Of een ander feestje. De Schutteriek oefenen door. De Hermeliekes. Misschien moeten we eens met meneer Pastoor gaan kallen. Ah ja, ons geboel. De eerste 2 bewoners. De gluifregen al en warm over. Ja, maar niks doen. En zo'n merken toch wel. Ja. We hebben de inspectie uitgevoerd. Is toch een schoon pleitje naast de eerste bewoners staan. Maar je hebt een nieuwe poortwachter gevonden. Ken je hem? De heer Ben van IJsden. Och, dat is met een jong gebeurd. Dit ding afgelopen alwievenbal stingen op de toren te bewaken of er niet genoeg lui boven aan het hossen en springen worden. Die worden met 25 man van de Militofiel en aanhang. En toen werd dus gezegd van, het wordt eens te veel, het wordt te gezellig door. En ik moet eerlijk zeggen, in de Efteling staan dus ook 2. Alleen die geloven niet in sprookjes. Joep, die is er. Hoe zijn eigen zaal. De burgemeester heeft het vredig toegezegd. Oud burgemeester. Klopt het? Ik zal het te vragen. Maar er worden vrij veel getuigen hier, vredig. Dus volgend jaar zal de sleuteloverdracht waarschijnlijk niet meer hier zijn. Ja, of een kost met de kop. Er hoeft alleen nog geen stroom aangelegd te worden. En misschien kunnen we Leon vragen of er een directe piepleiding met de leeuw laat aanleggen. Ja, maar dan is het Geen probleem. We hebben nog 1 minuut. Ja, dan hebben we nog een probleem. Hè? De blauwe shirt, die hebben we nog niet. Misschien moeten we de 2 mans nu van de jeugdcarnaval, Ron en Ruud, vragen of ze ons een shirt kunnen bouwen voor de ganse Militofiel. We hebben waardigheid over kunnen aanmeren. Een schone haven. Kan veel water in. Misschien kan er een binnenhaven aanleggen vanuit de geul.
Dat is goed voor het toerisme. Dit houdt in, de ganse raad, het gemeentebestuur, burgemeester en wethouders, we willen met u die afspraak maken. En je kent natuurlijk de Ice Bucket Challenge. We willen dat dit jaar met de vaste laag veranderen in de Confetti Challenge. Als je volgend jaar op dit moment met de volgende sleuteloverdrag nog niet aan uw afspraken zit toegekomen, dan wil ik bij deze uitdagen voor de Confetti Challenge dan op te pakken. Dan. Diepvries. Ja, en dan moet de diepvries. Zet maar de diepvries. Dan moet ik natuurlijk opgooien. Deze hier. Oh, dat is ze staan er mooi op hoor. Maar ja, als dan de kei dan ooit toch klaar is, dan hebben we nog een andere aanlegplaats. Ja, dan had ze gefotoshopt. Zij binnen vol met water en dan is er de keutel wel over, zei ze. Dan hebben we de Old Hickory Blug, wat erneven ligt. Je ziet al die sleutjes, het zijn allemaal misschien loze, misschien wat minder loze beloftes van manslu aan de vrouwen. En vanaf 1 april gaat het centrum toe. Maar hier is al begonnen met de sloten om het centrum toe te maken. Dan hebben we hier, wat het wel goed bevelt, in het rode pluche. Jan, zit het lekker op het rode pluche? Ja, voor je foto. Ja. Binnenkort zullen ze die toch moeten gaan mainteneren, want we zijn dadelijk weer aan de provinciale statenverkiezingen toe. Dus dat moest wel aan de bak. Nee. Maar Ik ben hier nog niet gewend. toch nog een paar goede dingen voor Valkenberg. Dit hebben we allemaal hier toch ooit opgestart. Jaren terug, de TFAF, de BWB, het prevenement. Dit hebben we allemaal afgegeven, hè? Ja. Aan mijn streek. Maar misschien krijgen we ook geen truc. Ja. Zou we dat willen? Misschien krijgen we ook wel Toyboys. Wie weet. De baas van de gemeente houden net aan de provinciale statenverkiezingen. Weet je wat dat gewoon en is? Lui. Je ziet weer politiekers op straat. Dan komen ze weer eens nog toe. Hebben ze stemmen nodig. Ja. Dan komen we weer bij de ondernemer van het jaar, de heer Koos van Eindhoven. Oud-minister, samen met Reginald, de Euvenbuurman, de oud-stadsprins van Valkenberg. Natuurlijk lekker natuurlijk, ja. Zeg het maar. Dan Eat, Drink and Bowl. Met het wegvallen van de discotheken hier in Valkenberg het op zich genomen om in plaats van gewoon te bowlen een richtige discotheek ervan te maken. Zit je er niet bang voor? Nee. Nee, bang voor heel easy. Als rondje gaan we hier langs Elektra Wouters in de Louis van der Maasstraat. Daar heb toch een zwaarhoed zich op dit moment, hè? Het grote look. Maar hij heeft speciaal aanbiedingen in de etalage gezet. Televisies met slaapstand. Speciaal voor de lui van de gemeente. Maak voor het rondje bier. Martin, nu woning. Mij wil ik je dan nog vertellen. Je hebt een paar keer Rick alleen gezien de laatste weken. En dat komt onder andere door mijn werk. Ik zal je eens gaan vertellen wat mij zo overkomt als ik onderweg ben. Ik ben vorige week weer weg geweest. Vloog weg vanaf Düsseldorf. Ja, ik vloog eigenlijk naar Vlooienveld Kloten. Dat ligt ergens bij Basel, voor de wat er niet weten.
Nee, dat ligt niet Zurich. Zurich. Kloot is het alweer. Zurich. Ik stap in het vliegtuig. Wat moet ik doen? Een stuk papier invullen. Naam. Dat staat door. Nationaliteit. Hollander. Seks? Nee dank op dat moment. In Zwitserland hebben ze verschillende talen voor de reizigers onder de rugwettermachine. Duits, Frans en Italiaans. Frans en Italiaans spreek ik niet. Dus dat wordt voor mij al graag geen probleem. Dit in tegenstelling tot Duits heb ik altijd ruzie met die lui. Kom ik op dat vliegveld aan, op het station, reed me de trein net weg. Dus ik denk, shit, dan loop ik maar de stad in. Ik koop voor de lui van de Raad een schwankkaart, dat dacht ik. Groeten uit mooie kloten. Maar het probleem is, dat is zo'n klein vliegveld, daar vlucht niet van alles op. Dus in het weekend zorg ik daar ook. Alle kroegen gesloten, wat ding er, weer kloten. Ik loop het rond en op een gegeven moment ben ik de weg kwijt in kloten. Zeg, hoe is het station? Ja, zeggen ze. Na 2 minuten moest ze linksaf. Ik tel 2 keer tot 60 en ik loop naar links, weer de weg kwijt. Weer kloten. Herkent hem? Ik loop nog het rond. Ik kreeg honger en dorst. En hoe loop ik langs? Langs een wei, stijgt me een koe door. Ik denk, ja, trek die maar eens aan de demen. Maar er liep nog meer aan die wei. Er liep ook nog een over 60 steer. Uiteindelijk word ik een paar uur later wakker in het ziekenhuis. Kloten. Ja, zegt een dokter, wie voelt ze zich? Kloten. Nee, zegt de dokter, niet hoe ze het pijn hebt, maar wie ze zich voelt. Ja, dat is hetzelfde. Dokter, ik heb last van drieven. Wie bedoelt er, zegt er? Overdrieven, wegdrieven, afdrieven. Drieven, nee, gewoon drieven. Alles is gewoon kloten. Zegt er zo, weet je wat ik doe? Ik geef tegen de putteke zinkzelf. Nou. Ik kijk naar buiten, vanuit het ziekenhuis, lig ik tegenover een kerk met een Zwitsers klokwerkje. Ieder kwartier sloeg die. Om 1:30 keer. Om 2:15 keer. Op 3:00 4 keer. En zo ging dat maar door. Ik denk, dit is echt wel een klote reis. Ik wil leveren Valkenberg. Op een gegeven moment komt de zuster naar me toe en die zei: "Je wordt dadelijk geopereerd." Ik werd de operatiekamer ingereden. Ik zit daar net de beurtje staan, waarop staat het eerste loodje werd gelegd door. Ik denk, shit, weer kloten. Och zuster, dit is toch wel een goede chirurg, hè? Vroeg ze zo. Het weinig niet, zei ze, maar de gynaecoloog is die veel beter. Je begrijpt waarom ik blij ben om de komende dag toch hier samen met de prins de gemeente te besturen. Dat komen we als rondje bij de kunstkring Henry Jonas. Het gaat om kunst en cultuur. Ja, iedereen heeft zijn eigen invulling daarvan. Ik heb zo mijn eigen beleving eraan. Ik ben meer een fan van minimal art. En ik kan je dat laten zien. Kijk, de een zegt van, ja, ik vind het zo. Kloten. De een vindt het rommel. De ander vindt het zonde van de tijd. En de derde vindt het weggegooid geld. Maar dat is het mooie van minimal art. Iedereen vindt het een andere mening over. Ik heb ook nog een tweeluik gemaakt. Ik zal u zeggen wat ik voorstel. Het is de moeilijkheid die Bedouïne kinderen in de Sahara-woestijn ondervingen als ze met Pasen de eikens moeten verstoppen. Wanneer we het tweede doek hierbij invoegen, dan zien we dat het toch gelukt is om de eikens voor Pasen te verstoppen. Maar bij kunstkring Henry Jonas vonden ze het toch niet echt
het geweldigste. Zal het niet voordragen? Toen liepen we door naar het Sprookjesbos. Maar er hing een ander beurtje op, het Sprookjesbos. In het bos waren bomen, waardoor ze het bos niet meer zocht. Hoe het onkruid niet vergroot. Hoe de vogeltjes zingen zoals ze gebek zijn. Een zwaluw die nog geen zomer maakt. Hoe de ochtendstond goud in de mond heeft. Dan kom ik Hans en Grietje tegen. Hans zei, Grietje, zal ik met dit mooie weer een kort rokje aantrekken? Hans zei, zal ik met het mooie weer... Nee. Hans, zei Grietje, zal ik met het mooie weer een kort rokje aantrekken? Dat klinkt toch beter. We zagen een boer oude koeien uit de sloot halen, hoge bomen die veel vingen, een oude dove heks die met een elektrische ladyshave haar bikinilijn bij aan het werken was. Wat doet hij hier? We kijken naar de natuur. Toen was het te onweer. Mooi weer begint met bliksem, maar het eindigt toch altijd, zo in Valkenberg, met gedonder. Ik vroeg aan het oud vrouwtje, wie oud zit er eigenlijk? Ik was vorig jaar was ik 99. Maar komend jaar werd ik 94. Want ik ga heel achteruit. Het rookverbod. Het rookverbod wat nu landelijk ingevoerd is, heeft toch nadelen. Want de lui die niet roken, die moeten binnen blijven. En de lui die wel willen roken, die mogen de frisse lucht in. Met de regelgeving moeten ze boete gaan staan. Alleen een fatsoenlijke openingszin te vingen om immers te versieren is er niet meer zo gemakkelijk. Want binnen moesten vragen, heb je die batterie voor minder supersmoken? Dan komen we op het punt niks 18. Wat de Oppenbok al zag met de optocht, we zijn er voorstander van. Maar ja, wie valt het goed te vuren? Het zal toch heel moeilijk worden om dat te controleren. We hebben een onderzoek gehad, hebben we gelezen. 70% is tevreden. 70% Martin. En die andere 30% Martin heeft altijd bezwaar. Dan hebben we nog gehad. Het witte voetje. Dat is toch een probleem eventueel. Kijk, de politie die past natuurlijk overal goed op nu. Met al die carnavalsvierders. Maar valt dit niet onder... Ja. Valt dit niet onder de Zwarte Pieten discussie? Moet voorzichtig werden. Het volgende. Valkenberg is weer getweet over deze week gehoord. Stel maar als je dat wil weer vertrekken. Maar ja, dat waren jong lui. En Valkenberg krijgt zich toch altijd op de oude over gelezen, dus juist gezien. Onze Oppenbok heeft in zijn nieuwjaartoespraak zich wie een richtige John F. Kennedy opgesteld. Hij heeft niet gezegd, ik ben een Berliner. Maar hij heeft gezegd, don't ask what Valkenburg can do for you, but what you can do for this town. Ja. Ik vond hem super. Moet voor toch nog op één punt terugkomen. Het voorstellen bij de burgemeester. Volgens mij heeft er niet gans begrepen. Hij heeft toch een paar foutjes gemaakt. We zijn er samen heen gelopen. Ze zijn niet allemaal van andere richtingen gekomen. Maar dat mag allemaal niks goed. Maar Louis, wat denk je wat van deze drie er niet bij hoort? Als ze zich het voorstellen. Geen mogelijk. Verhoord en het goede antwoord, de koffie. Gemeentebestuur. Je moet dus misschien de vrouw van de burgemeester van de voorprins en minister zich kunnen voorstellen. Toch eens vragen of het apparaat werkt. Het werkte niet. Hetzelfde apparaat. Nee. Maar we hebben toch een cadeau voor u metgenomen. Pakje koffie, verrassen we het weer uit. Dat is goed.
En nog een klein cadeautje. Weer moet het wiet wegzenden, koe worden. Een chocoladegans, alsjeblieft. Dankjewel. Ja, lief, sorry dat het allemaal zo lang duurde. Ik wens je van deze 3 dagen een fantastische carnaval. En dat we veel spas en plezier samen kunnen maken. Want ik heb de afgelopen dagen alleen maar hoogtepunten met gemaakt. Dat stond denk ik ook. We zijn trots erop dat we Valkenberg voor mogen gaan in de vastelavond samen met Evi en Eva. En nogmaals dank en dat we met z'n allen één kunnen zijn. Dankjewel. Hallo. Rick en Gaston. Het inderdaad, wie ze zegt, het heeft gaat langer geduurd, maar dat hebben ze aangepast en het tempo, wat ze straks nog eens een keer bijkomt, wie de oude prinsen en ministers zo zijn. Maar dat duurt nog heel lang. Maar wel hebben natuurlijk die oude prinsen en ministers, die hebben al een optreden gehad bij de oude wieverbal, bij de prinsenzitting, waar ik de buitenmacht hebben om hier naar binnen te houden, de oude prinsen en ministersociëteit onder aanvoering van... Speciaal ingestudeerd onze regerende stadprins, Rick de Eerste, minister Gaston, prinses Eva en Eva. Valkenberg, du bist gewaltig, ich bin zorgverschopfig. Valkenberg, du bist gezellig, ich hol zorgen van dich. Ist so fein, verliebt te leven, en de morgen weer beleven. Kom je door naar open? Nee, gewoon een tekst filmen. Ja, nee, kom. Ja, aha. Ja, nee, dat heb ik niet aan. Ja, dat waar. Lopedos, lopot, lopot, Venus in de schwanste rood. Veel op de schutterie, wacht aan de harmonie. De schering prins carnaval, leren we in de lucht, met de ringelboom, lachen tegen aan de luie op de grond. Lopedos, lopot, lopot, Allemaal. weer op de schutterie, wacht aan de harmonie. De schering prins carnaval, leren we in de lucht, met de ringelboom, lachen tegen aan de luie op de grond. Die de orde van verdiensten gaat krijgen. Ik weet dat ik direct commentaar ga krijgen. Dat is geen punt. Want ze is al meer dan 11 jaar, ze is al meer dan 11 jaar op het dansberichtje na de enigste vrouw actief bij de sociëteit in het bestuur. Ze is onze manager, Opperbok. Staat ons met raad en daad altijd bij. Ze regelt zeer veel zaken samen met het bestuur. Nooit op de voorgrond. Het meeste achter de schermen. Het is dit jaar jubilaris bij de Merendeville, 11 jaar. En weer vingen als sociëteit, als raad zeker en als prinsminister ook, dat dit meisje in aanmerking komt voor de orde van verdiensten van de samenwerkende Valkenbergse Vastelavondvereniging. Birgit Frederiks, kom naar voren.
ik heb de eer om wie de manager en vriendin de orde te mogen overhandigen. Meneer de Vele, zal u? Ja, dat dacht ik al. Mooi nog eens applaus voor het meisje. Nou, mensen, bedankt voor uw geduld tijdens onze toespraak. Zoals gezegd, het weer zit ons echt met. Ik hoop dat dat erg een voorteken is van boven. En ik wens u allen een hele fijne vastenavond. En ik hoop dat je dat samen met mij in volle teugen wilt doen. Dankjewel. En weer sleet hier af natuurlijk. Met de 3 werven af op de stadprinsen. Nou, wat zeggen, wat zijn jullie? De stadministers. De vastelovend in Valkenberg. We gaan zo direct naar onder toe. Dan gaan we de bok voeren. Het symbool van de Valkenbergse wasvrouw. Uitemas om al die nu naar buiten te brengen.